Dat er nou fiskers boeten de dwarsomme afspraken om volle meer visje had een reden. Want het gaat strieën min met deze sector. Dat komt doordat er het oude hier zwier investeerd is in schinnere motoren. Dat in oor staan minder inkomsten tot de vangsten vallen aan. Gewoon fiskers staan nou met de rechts in de moorden. Maar wat op de korte termijn lijkt te helpen, kan op de lange termijn heel verkeerd uitpakken. Die dwarsomme certificering is er in 2017 kwam op initiatief van de garnale sector zelfs. De afspraken daarover staan in een beheerplan. Een van de afspraken is om de vangst te beheinen als er minder garnalen binnen. Daarom mag er op het stuit net meer dan 24 uur in de week visken worden. Ja, er wordt veel meer gevist dan wenselijk is. En dat is niet goed voor de garnalenstand. Dat is een probleem voor die vissers. Maar eigenlijk is het ook een heel groot probleem voor de rest van de vissers. Want het beheerplan dat ze hadden opgesteld om aan dat MSC-keurmerk te voldoen, dat werkt dan niet meer. Er is dus een groot risico dat alle vissers dat keurmerk verliezen. En de handel die wil alleen maar gecertificeerde garnalen. Dus als ze het keurmerk verliezen, dan hebben alle vissers een heel groot probleem. Morgen zit de hele sector bij elkaar in Urk van spoedoverlis. Ontiteerd willen de meeste mensen nog net voor de camera een reactie aan, maar ik heb wel even wat roembellen. En dan jij je bij Gelieks in Zoutkamp ik een wat nuanceerder loert. Daar wat zijn dat maar 4% van de Noordzeegarnalen opvisken wordt. Dus van oerbevissing zoek geen sprake wijzen. Boven dat binnen een heel soort wietings van de kust. Dat zijn visken die gek binnen op garnalen. En dat zou mij de oorzaak wijzen waaronder zo weinig garnalen vangen worden. In juni al wordt er gezien of de garnalenviskers genoeg doggen om de MSC-certificering te behouden.